gaan even de camera monteren op de bike. Jullie zien het hier. We hebben de 360 mount op het stuur gemonteerd. En ja, deze video gaan we gewoon volledig maken met de Insta360 X4. We hebben een ongelukje gehad met de telefoon. We hebben de telefoon laten vallen, helaas. Ik heb de Samsung S24 Ultra. Dus we hebben vandaag de telefoondokter gebracht, vanmiddag. En als het goed is die klaar nu. En daar gaan we nu naartoe, dus ik neem jullie mee. Gaan we even naar Rotterdam Centrum. Gaan we de telefoon ophalen. En dan gaan we nog even kijken of we wat leuks tegenkomen. Of gewoon lekker genieten van het weer. Het is mooi weer, staat wel wat wind. A few moments later. Videootje door de stad. En later de bike helemaal doornemen wat hebben we gedaan al en wat betreden. Maar dan in een latere video. Gaan nu gewoon even lekker in de stad rijden. En we zijn er. Nou ja, koop.